Goeiedag, welkom bij een nieuwe aflevering van Economie Actueel. Wij studenten van de Anton de Kom Universiteit Suriname, namelijk Sefiro Marika, Priscilla Eivelaar, Kajel Sumangal, Timothy Williams, Nevin Slagweer, Leroy Hers en ik, Daniel Rondo, moeten in opdracht van mevrouw Siem, die het vak Management Accounting 2 verzorgt, een casus uitwerken ten aanzien van het kasreservebeleid. Om een deel van de vreemde valuta kasreserve van de algemene banken in Suriname onder haar beheer te krijgen, heeft governor Robin van Trick het beleid van de centrale bank gewijzigd. Hierbij gaat het om het aanhouden van buitenlandse kasreserves door de lokale banken in Suriname bij de buitenlandse banken. De centrale bank van Suriname wil de buitenlandse kasreserves onder haar beheer, dus hun willen het beschikken. En dit kan invloed hebben op de bedrijven van Suriname, omdat de bedrijven van Suriname vreemde valuta hebben op de banken. Wij gaan ons dan specifiek focussen op het effect dat het kan hebben, de wijziging van de centrale bank op het bedrijf Discussie en hoe wij de monetaire autoriteiten kunnen. Goedemorgen, Kajel Sumangal. Jullie hebben net van mijn collega Daniel Rondo gehoord over welke onderwerpen wij het vandaag zullen hebben. Hier zijn mijn gasten, Leroy Hers, Nevin Slagweer, Priscilla Eivelaar, Timothy Williams en Sefiro Marika. Alles goed met jullie, dames en heren? Yes. Oké, jullie hebben gehoord over welke onderwerpen Daniel het had. Denken jullie dat het handig gaat zijn dat het besluit rondom het kasreservebeleid bepaald wordt door de minister van Financiën? En kunnen de algemene banken de Centrale Bank van Suriname nog vertrouwen met het kasreserve vanwege de financiële situatie waarin de Centrale Bank van Suriname nu verkeert? En wat voor advies hebben jullie voor de minister van Financiën, de heer Hoefdraad en de gouverneur van de Centrale Bank van Suriname, de heer Van Trick, omtrent het gewijzigd kasreservebeleid met het belang van de overheid alsmede het belang van de rekeninghouder? Om daarop in te gaan, de minister van de Centrale Bank van Financiën zou de kasreserve niet moeten handelen of beheren. De kasreserve behoort de Centrale Bank van Suriname toe. Eigenlijk behoort het de algemene banken toe, net als wat eerder aangegeven. De Centrale Bank wil dit nu beheren door de minister van Financiën en dat gaat niet werken. Zoals ik al eerder zei, kasreserve hoort bij de Centrale Bank van Suriname en ze zijn een onafhankelijke instelling die advies zou moeten geven aan het ministerie van Financiën en die zou de aandeelhouders moeten beschermen in de algemene banken. Dus nu dat er een politieke instelling erbij komt, zal voor problemen zorgen, want dan gaan ze kijken naar de staat, maar dan komen de belangen van de aandeelhouders niet aangepast. Dus voor mij zou ik zeggen, het ministerie moet de kasreserve niet handelen of in beheer hebben. Oké, dat was wat de heer Harris had te zeggen. Is er nog iemand die iets heeft te zeggen? Ja, vele mensen zullen zich afvragen dus waarom de Centrale Bank van Suriname zo'n move willen maken, zo'n switch willen maken in hun beleid. Als je naar de directeur van de Bank hebt geluisterd, is hij van mening dat de Centrale Bank dus al het valuta naar Suriname wil brengen om de koers dus omlaag te brengen. Maar als je dat niet geleidelijk doet met bepaalde structuren en afspraken, gaat het echt voor grotere problemen in de toekomst zorgen. Waardoor je koers misschien 2 maal omhoog zal gaan. Dus mijn advies naar hun toe is, als ze weten dat zij de deskundigheid niet beschikken om het geld te beheren van de rekeninghouders, dat zij dat liever niet moeten doen, want ga je dan je klanten in gevaar brengen, hun geld in gevaar brengen. Is dat alles wat u te zeggen heeft, meneer Williams? Ja. Oké, dat was meneer Williams. Is er nog iemand die iets te zeggen heeft? Ja. Gezien
de financiële situatie waarin we verkeren, is het niet handig om het kasreserve te laten halen. Volgens meneer Boussaï heb ik begrepen dat de centrale bank nu technisch failliet is. En de centrale bank moet ervoor zorgen dat zijn rekeninghouders vertrouwen heeft in hun, met hun geld. Dus het is niet handig om nu het kasreserve te laten halen, want we weten niet wat de centrale bank er nu gaat doen. Nog, het is niet handig om het te laten halen, om het vertrouwen in de centrale bank ook te hebben. Dus die rekeninghouders moeten hun vertrouwen kunnen hebben in de centrale bank. En als je het laat halen, weten we niet wat de centrale bank ermee gaat doen. Vooral in hun financiële situatie waarin ze zich nu verkeren. Ja. Dus ik ben geen voorstander daarvan. Oké. Dat was mevrouw Evelaar. Is er nog iemand iets te zeggen? Yes. Om even aan te sluiten op meneer Williams. Als de centrale bank dat geld laat halen, is het tevens ook geleend geld van de staat of van de mensen in Suriname en van de bedrijven. En mocht er iets verkeerds gaan met dat geld, zoals ook al mevrouw Priscilla heeft aangegeven, mevrouw Evelaar heeft aangegeven, dan zet je het geld van de mensen in problemen. En dan zit wel echt met de vraag, hoe gaat de centrale bank van Suriname het geld teruggeven aan de mensen? Gaan ze minder dollars verdienen? Gaan ze minder dollars terugkrijgen als ze hun geld willen? Of gaan ze betaald worden SAD, want de dollars zijn verdwenen? Dus met al deze dingen moet er rekening mee worden gehouden. En dus ziet het er echt niet goed uit als het geld naar de centrale bank van Suriname komt en onder beheer is van de minister van Financiën. Ja. Oké, dat was de heer Herfst. We zijn zo meteen terug na onze reclamebreak. Dank u wel, tot zo. Beste kijkers, welkom terug. Nu gaan we verder met Kuldip-Singh N.V. Kuldip-Singh N.V. is een lokaal bedrijf die veel vreemd valuta heeft staan bij een lokale bank die al gereserveerd is om lopende bestellingen en daaraan voorafgaande grondstoffen te kopen voor 2019 en 2020. Mijn vraag naar jullie is het mogelijk dat Kuldip-Singh in het bezit kan komen van haar geld bij het gewijzigd kasreservebeleid? Wat vinden jullie daarvan? Goeiedag van mijn kant uit. Wat ik eigenlijk wil zeggen is dat het een twijfelachtig geval is hoor. Om te beginnen met Kuldip-Singh. Kuldip-Singh is eigenlijk een internationaal bedrijf. Kuldip-Singh heeft namelijk 22 filialen hier in het land. En ja, om te komen op het kasreserve. Wat ik allemaal hier wil zeggen is dat het niet handig is voor de Centrale Bank van Suriname om de valuta te laten halen. Reden waarom? Omdat de valuta van Kuldip-Singh namelijk al gestort is in een bank in het buitenland. En het kopen van grondstoffen voor Kuldip-Singh is niet makkelijk. Reden waarom? Omdat je de grondstoffen dan niet kan vinden in Suriname. Suriname is namelijk een importland en Kuldip-Singh laat haar producten dan halen. Dus importeren vanuit het buitenland. Ja. En aangezien de valuta dan de valuta teruggebracht wordt naar de Centrale Bank van Suriname, is het niet handig voor dit bedrijf. Reden waarom? Omdat hoe hun valuta namelijk al gestort is in het buitenland op de bank, is het namelijk zo dat ze dan een kleiner percentage betalen aan kosten. Maar als de valuta dan wordt teruggebracht naar de Centrale Bank van Suriname, worden er meer kosten daarop toegerekend. Waardoor het namelijk heel erg zwaar gaat zijn voor dat bedrijf, omdat ze dan meer kosten gaan betalen, extra kosten, om dan die dollars over te maken. Want in het buitenland is er geen sprake van SND. Je gaat die spullen, dus de grondstoffen namelijk kopen dan in dollars. En dollars zijn een aantal SND'tjes bijeen. Dus ik vind het niet handig voor de centrale bank om dan de
valuta te importeren naar de Centrale Bank van Suriname. Ja, dat was het een beetje. Het was de heer Slagveer. Is er nog iemand iets te zeggen hier? Ja. Ik wil zeggen dat Discussie als groot internationaal bedrijf wel voorzorgmaatregelen moet hebben voor dit geval. Het is wel lastig dat plotseling de valuta terug moet komen, maar Discussie, je bent groot. Je hebt zoveel filialen, je hebt zo alles. Je moet wel wat maatregelen hebben in stand. Zeg misschien meerdere bankrekeningen in meerdere landen zelf. Misschien zelf hier zo al een vestiging of wat. Om zeker te zijn dat als iets gebeurt, iets om terug te vallen. Nu kan het zijn dat een hele bedrijfsproces verstoord wordt door dit frappante maatregel van de Centrale Bank van Suriname. Ik wil ook zeggen in aanzien van de gouverneur Hoefdraad, in aanzien van minister Hoefdraad, dat hij wel mag bemoeien met de situatie van Suriname niet. Als monetaire autoriteit is het ook zijn doel om ervoor te zorgen dat de bankenwezen lukt in Suriname. Dat is een grote mislukking als je ernaar kijkt. En daar moet hij als minister van Financiën ook kunnen toetreden. Zal hij optreden. Maar het moet natuurlijk zijn in samenwerking met de gouverneur van Trek, is dat. En niet zo op een manier waar iedereen zegt, hij alleen zegt het. Dat Van Trek misschien als een marionet daar is. Dat de hoefdraad de daden zo trekt. Sorry voor me. Geen probleem. Dat wil ik zeggen. Het was de heer Marika Severo. Is er nog iemand iets te zeggen hiervan? Ja. Ja, om even terug te komen op wat meneer Marika zei, ben ik vergeten te zeggen dat als we kijken naar de statistieken van het monetair beleid, van het kasreserve binnen dit land, is het zo dat ik ik vind het niet denderend. Reden waarom? Omdat Discussie heeft haar geld dan, ze hebben al een planning gemaakt om hun geld dan te besteden. Maar als de Centrale Bank van Suriname de dollar laat importeren naar de bank, is het dan zo, het kan twee kanten oplopen. Het kan zo zijn dat wanneer er wordt geïnvesteerd in die dollars, dat het kan opkrikken, maar het kan ook zo zijn dat ze een down gevoel krijgen. Met down bedoel ik van, dan komt dat bedrijf dan in problemen. Omdat ze dan al een planning hebben gemaakt om hun geld te investeren voor 2019, 2020. Ja. Maar als het de centrale bank dan niet lukt om dat geld te beleggen, dan komt Discussie dan te staan in grote problemen. Reden waarom? Omdat het namelijk zo gaat zijn dat Discussie dan niet gaat kunnen beschikken over het geheel salaris. Ze gaan maar kunnen beschikken over slechts een deel van het geld. En dat is niet zo best voor zo'n investering. Ja, dat wilde ik nog bijvullen. Dus dat was de heer Slagveer. Dank u wel. Ja. Oké, dames en heren, dat was het voor vandaag. Dank u wel voor jullie aandacht. Fijne avond verder. Doei.